Dan de wijziging van de transgenderwet. Die zou in de Tweede Kamer een hamerstuk zijn, maar dat werd het niet. Het debat duurde 2 dagen en ze zijn er nog niet uit. Hoe werd het ineens een slepende kwestie en welke rol speelde media hierin? De nieuwe transgenderwet leek geruisloos door de Tweede Kamer te komen. En die regelt dat je bijvoorbeeld op je 16e zelf mag bepalen of je man of vrouw wil zijn in je paspoort. Je wordt geboren zoals je bent. Wil je een vrouw zijn, maar je bent geboren als man of vrouw. Je bent enorm voor die invoering van deze nieuwe transgenderwet, hè? Dat zij het is niet een soort wondertest van als je die vragen goed beantwoordt, dan ben je absoluut transgender. Het gaat mij om mannen die daar misbruik van gaan maken. Dan is er nog het gevaar van kwaadwillende mannen en jongens die misbruik maken van de wetgeving om zichzelf toegang te verschaffen tot ruimtes voor vrouwen en meisjes. Dit debat gaat niet over geslachtsveranderingen, over zorg, over het medische aspect. Dit debat gaat over de registratie. Ik ga het erover hebben met 3 journalisten die dit onderwerp volgen. Valentijn de Hing van de Correspondent, NRC-journalist Menno CD en chef opinie bij Trouw Monique Slingerland. Welkom, fijn dat jullie er zijn vanavond. Menno, deze wetswijziging, daar wil een relatief kleine groep Nederlanders, voor zover we weten, gebruik van gaan maken. Wat vind je van de hoeveelheid aandacht die hiervoor is? De hoeveelheid aandacht is heel erg groot. Dat kun je wel stellen, denk ik. Ik doe er zelf hartstikke aan mee, maar ik word er ook zelf bijna een beetje moe van. Ik denk dat komt omdat we eigenlijk een inhaalslag aan het maken zijn. De wetswijziging, je zou kunnen zeggen dat deze wetswijziging niet zo heel veel voorstelt. Zeker niet vergeleken met de wetswijziging van 8 jaar geleden, 2014. Dus toen werd het mogelijk om zonder medische transitie je letter op je paspoort aan te passen. Nu wordt dat alleen maar makkelijker. Dan heb je nu geen deskundige meer nodig die dat nog eens een keer voor jou bevestigt. Dus het is nu een kleinere wijziging. Dus zeker vergeleken met toen is de aandacht, denk ik, disproportioneel groot. Want in 2014, voor die tijd, moest je nog echt van geslacht veranderd zijn, wilde je het doen, hè? En dat hoefde eigenlijk al niet meer. Dit is gewoon een kleine wijziging. Valentijn, jij bent transgender, jij bent van geslacht veranderd in jouw paspoort. Ja. Maar jij schrijft ook als journalist veel over dit onderwerp. Ja. En jij zag al langer aankomen dat die discussie ook hier in Nederland plaats zou gaan vinden, hè? Ja, nou ja, inderdaad. Dus er was in 2014 natuurlijk een wetswijziging die ervoor zorgde dat transgender personen niet meer geopereerd hoefden te zijn om hun juridische geslacht aan te passen. Dat was daarvoor wel zo. Sterker nog, je moest voor de wet onvruchtbaar zijn. En dat is eruit. Maar de ophef die er dan nu over deze wetswijziging ontstaat, dus over de deskundige verklaring, of die dan nog noodzakelijk is voor deze juridische aanpassing. Die begint vormen aan te nemen die je kan vergelijken met het genderkritisch feminisme. En dat is een stroming die echt al jaren en jaren bezig is om de kritiek op met name de transgemeenschap en dan specifiek op transvrouwen aanhangig te maken. Ja, en dat voert echt terug naar de jaren 70. Ja. En die discussie speelde dus al enorm in het buitenland. Die kwam op een gegeven moment ook naar Nederland. En Monique, jij zag die beweging ook. Jij zag, dit gaat in Nederland ook gebeuren. Die discussie rond die transgenderwet, in dit geval dan bij ons. En jij besloot daarom om 2 jaar geleden een opiniestuk te plaatsen in Trouw van een tegenstander van deze wet. Ja. Waarom heb je dat toen besloten? Ik had inderdaad gezien dat in vooral de Anglo-Saxische pers daar een discussie over gevoerd werd, maar die was heel erg grimmig. Buitengewoon grimmig. Dus ik dacht wel van, jongens, als wij daar ook op de opiniepagina mee aan de gang gaan, berg je. Maar ik dacht, ik vind het onderwerp wel heel belangrijk. Dus als wij daar een opiniestuk over kunnen hebben wat niet zo grimmig is, maar wat wel inhoudelijke argumenten op tafel legt, dan ben ik daar heel blij mee. Wij kregen daar een stuk over aangeboden. We krijgen best wel veel stukken aangeboden. We vragen ook stukken, maar dit kregen we aangeboden. Van Caroline Fransen, daar ga je al eerst even kijken, want ik kende haar niet. Is Caroline Fransen wie ze zegt dat ze is? Soms krijg je stukken van mensen die een andere naam hebben of die uit een andere functie. Dat wil ik eerst even weten. Maar ik was blij met de toon van het stuk. Het had eigenlijk een vrij rustige toon, vergeleken met wat ik kende uit de Anglo-Saxische pers. Ja. En ik herkende ook de argumenten. Maar ik dacht, wij maken onze pagina voor onze lezers. En de lezers die zich daar nog helemaal niet mee bezig gehouden hebben, als die dit stuk als eerste lezen, krijgen ze in ieder geval kennis van een argument wat in die discussie een rol speelt. Ja, en zij is tegenstander, hè, voor de duidelijkheid. Zij is tegenstander omdat zij bang is dat vrouwen inderdaad bedreigd worden, omdat ze dan in ruimtes waar alleen vrouwen zijn ook vrouwen komen die als man
geboren zijn. Ja. Dus jij dacht, ik heb er goed over nagedacht. Je plaatst het stuk. Ik heb al tegen de collega's gezegd, jongens, ik weet niet wat voor storm hiervan gaat komen. Nee. Maar dat zien we dan maar weer. Maar die storm die kwam. En hoe? Ja. Sterker nog, de hoofdredacteur voelde zich genoodzaakt om erop te reageren. Zo heftig was het. Had je dat voor ogen? Oh ja, ik wist wel dat het heftig zou worden, maar ik dacht, ik vind het onderwerp heel belangrijk. Want ik maak die pagina gewoon voor de lezers. En in mijn omgeving hoor ik steeds vaker van mensen met kinderen tussen de 12 en de 25... die twijfelen, ben ik eigenlijk wel... Ze gaan bijvoorbeeld hun voornaam veranderen. Ja. Naar een neutrale voornaam. Dat is niet 1 of 2, maar dat hoor je wel vaker. Dus ik denk, wij moeten gewoon best wel veel lezers hebben die dit in hun eigen omgeving meemaken. Dit raakt daaraan. Ja. Dus als ik hiermee zeg maar in al die huiskamers een soort argumenten kan verschaffen en het gesprek op gang kan brengen en kan laten zien waar gaat het eigenlijk over en waar moet je op letten, Ja. dan doe ik dat. Want ik vond het wel een artikel waarvan ik dacht, hier komt reactie op en dat wil ik heel graag. Ja. Vond jij dat ook, Valentijn? Nou, wat ik interessant vond aan het artikel van Caroline Fransen is dat er heel duidelijk een koppeling gemaakt werd tussen de transgenderwet, dus waar het deze week ook veel over ging, en dus al die andere vraagstukken zoals de positie van transpersonen in de sport en de positie van transvrouwen in ruimtes als toiletten en kleedkamers. Misschien ook de gevangenissen, weet je wel. Mogen mensen van geslacht veranderen en dan ook overstappen naar een vrouwengevangenis? Daar is dus 1 voorbeeld van waarbij dat een keer inderdaad mis is gegaan. Ja. En dat komt elke keer weer terug. Ja. En gelukkig, want we hebben natuurlijk veel vaker artikelen, dus meer artikelen hebben daarop gereageerd. Het was dus 2 jaar geleden, of 2,5 jaar geleden, dat eerste stuk. Ja. En dan krijg je daarna artikelen waarbij mensen zeggen dat incident in die gevangenis, dat had ik thuis ook. Ja. Ik kijk altijd even, klopt het wel wat mensen schrijven? Ja. En ik dacht, ja, dat is een feit, dit is gebeurd. Ja. Dus dat Ja. kan ik laten passeren. En als je dieper gaat graven, dan kom je er dus achter dat er in dat specifieke voorbeeld van Karen White in Precies. Groot-Brittannië, daar refereer je aan, denk ik. Klopt. Daar is een procedurele fout gemaakt. Ja. Ze hadden Ja. haar hele strafblad moeten bekijken. Dan hadden ze gezien dat ze veroordeeld was Dat voor was inderdaad zedenmisdrijven. een incident wat eigenlijk... Maar goed, Ja. ik wil weten, Ja. is het waar Maar wat ze Monique, schrijven? aan welke journalistieke normen moet een opiniestuk zich houden in Trouw? Want je zou zeggen, ik check altijd wel of het klopt. Ja. Maar dan zou je zeggen, één anekdote is normaal maar dit stuk ging niet alleen maar... niet was voldoende. niet gebaseerd op die ene anekdote, maar was zeg maar breder. Zij schetste inderdaad, wat jij ook zegt, Valentijn, een brede palet van dingen die allemaal een rol spelen rond die huidige wijziging van de transgenderwet. Dat En zie als je ik ook dat- nu, ja, denk ik, ook deze week tijdens die wetsbehandeling, dat de tegenstanders zijn geneigd om het zo groot mogelijk te maken. Precies. En de voorstanders zo klein mogelijk. En wat het met de media te maken heeft, is denk ik dat je, hoe meer je schrijft ook als krant, of hoe meer aandacht je eraan geeft, hoe groter dit lijkt te zijn. Ja. En dat lijkt in het voordeel te zijn van die tegenstanders. Dus hoe meer je erbij haalt... Ja, want jij hebt ook een stuk geschreven over diezelfde Caroline Fransen. Ze zit erin. En jij hebt er meer voor gekozen om het te duiden. Je ziet ook dat naar aanleiding van die aankondiging van die wetswijzigingen, of althans dat er over gedebatteerd zou worden, dat er steeds meer aandacht voor kwam. En nou leek het lange tijd dus een hamerstuk te zijn in de Kamer. Hè? Dit zou er gewoon doorkomen. De wet was ingediend door een VVD-minister, nota bene. En in 2019 was toenmalig VVD-Kamerlid Jesselgus ook duidelijk over de lijn van de partij. De deskundigheidsverklaring. De evaluatie toont aan dat een inbreuk zou kunnen zijn op de privacy. En op het zelfbeschikkingsrecht eigenlijk. Die deskundigheidsverklaring, ik ben erg groot voorstander dat niet meer hoeft. Een deskundige verklaring, wat op dit moment in de kern neerkomt op een gesprek, waarbij bezien wordt of sprake is van lichtzinnigheid, is niet meer nodig indien iemand voor de wet van geslacht wil veranderen. Waarom laat de regering die bescherming los? Ook daar zou ik graag nader antwoord op willen. Ja, dat zijn 2 totaal verschillende standpunten van de VVD. Er is wat veranderd, Menno. Ook coalitiepartij CDA is gaan twijfelen. Daardoor komt die wetswijziging er misschien nu niet door. Jij denkt dus dat de berichtgeving in de media, of denk jij, beter gesteld, dat de berichtgeving in de media hier een rol in heeft gespeeld? Het is natuurlijk heel lastig om aan te geven wat precies de invloed is geweest van media. Dat er een invloed is denk ik vanzelfsprekend. Maar ja, ik denk dat je niet kunt ontkennen dat hoe meer aandacht je geeft als media samen, hoe meer dat tot verwarring, discussie leidt in ook de Tweede Kamer. Dat toch. Ja, goed, als er meer argumenten, natuurlijk meer argumenten op tafel komen van verschillende aard en ook van verschillende kanten, dan zie je natuurlijk dat het toch
complexer is dan je in het begin gedacht hebt. Maar wat je ziet, Monique, ook, is dat tegenstanders van de wetswijziging in de Kamer de argumenten overnemen die bijvoorbeeld in die opiniestukken van Trouw voorbij komen. Voel jij je daar verantwoordelijk voor? Ben je je bewust van de impact? Kortom, van de stukken die jij plaatst op dat maatschappelijk debat. Ik weet van tevoren natuurlijk niet welke krant de politici lezen en in hoeverre die argumenten zeg maar een rol spelen. Dat weet je niet. In het AD stond van de week een interview van iemand van 22 die spijt had. Ja. Ja, maar daarvan denk ik dan dus wel... Oké, weet je wel, zo'n artikel van iemand die spijt heeft van een medische transitie. Weet je wel, ik vind dat echt wel van een heel andere aard dan als het gaat over een wet die letterlijk niets met die medische transitie te maken heeft. Ik vind ook dat je zo'n stuk eigenlijk... Sterker nog, zeg maar, wat ze nu proberen te doen is ook die juridische wijziging zoveel mogelijk te ontkoppelen van het medische. Ja. Door dus ervoor te zorgen dat mensen niet meer naar een zorgverlener hoeven om zo'n geslachtswijziging op papier te regelen. En als je het op dat moment dan gaat hebben over de medische transitie en of daar wel genoeg waarborgen zijn, dat is gewoon echt een heel ander gesprek. Ja, daar speelt u bij geen rol. Ik denk dus dat in de discussie over deze wet, de vertroebeling daarvan, dat heeft er wel toe geleid dat er ook in de Kamer, weet je wel, partijen aan het draaien geslagen zijn of denken, nou, misschien moeten we het er toch maar even... Dat gaat over iets vrij simpel. Menno, zie jij terug dat jij hebt heel veel stukken geschreven waarbij je allebei de echte balans hebt geprobeerd weer te geven. Zie je die wel voldoende terug of zeg je van nee, het is echt wel een beetje doorgeslagen de verkeerde kant op? Ik denk wat je hierbij zag is dat opiniestukken uitermate ongeschikt zijn eigenlijk voor zo'n onderwerp. Ik bedoel, natuurlijk moet er een debat worden gevoerd, ook op de opiniepagina's, maar het wordt zo ingewikkeld dat het heel moeilijk is om als opinieredactie, denk ik, de feiten te scheiden van de meningen. Ik vind dit, Ik heb zelf ook bijgedragen natuurlijk aan het ruimte geven aan tegenstanders die maar dan zoveel mogelijk proberen om hun argumenten in context te plaatsen, te verifiëren. Zoals je voor alles, toch? Voor- en tegenstanders, alles moet altijd in context geplaatst worden. Ja. En je kunt in een opinieartikel natuurlijk nooit aan hoor en wederhoor doen en dingen naast elkaar zetten. Maar wat wel kan, en wat wij ook geprobeerd hebben, is dat je zeg maar, je opent het debat, er komt een reactie op. Dan kijk je van, is die reactie inderdaad, die moet echt wel precies tegenover zitten. Daar komt een andere reactie op met een ander perspectief. En zo hebben we een stuk of 7 verschillende opinieartikelen over dit onderwerp geplaatst. Ja. Sommige onderwerpen lenen zich daar niet voor. Kernenergie ben je meestal of voor of tegen. Maar dit onderwerp was heel geschikt om verschillende perspectieven te laten zien. Ja, het is zeker ik heb het geprobeerd. Maar de media zijn ook geneigd om altijd tegenover een voorstander ook een tegenstander te zetten. Zijn media te veel op zoek geweest, tot slot laatste woord voor jou, Valentijn, naar een voor- en tegenstander? Als opiniepagina snap ik dat je eerder te veel dan te weinig wil plaatsen, zeg maar. En dat je eerder kiest voor, nou, plaats het dan toch maar. Weet je wel, want de vrijheid van meningsuiting is een groot goed. Ja, het was niet toch maar, als opening van een debatrace. Ja, maar dan moet het... Ja. Ik denk dat dan wel heel helder moet zijn wat de feiten ook binnen dat debat zijn. En dat is een beetje het probleem. Je kan natuurlijk alles wel verkopen als een opinie. Ik denk steeds aan een vergelijking met klimaatontkenners. Weet je wel? Je plaatst misschien toch geen stuk van een klimaatontkenner, omdat je weet, de overgrote meerderheid van klimaatwetenschappers die zegt, het is duidelijk waar klimaatverandering door komt. Ja. En in dit geval is het een beetje hetzelfde. Weet je, Caroline Fransen, die gelooft niet dat trans mensen bestaan. Op haar Twitterpagina noemt ze trans mensen psychisch niet in orde. En ze zegt dat we waanideeën hebben. Dat was in het artikel niet zo. En haar organisatie bestond toen ook nog niet. Nee, hoor. Maar dat is dus daarvan denk ik dan dus wel, weet je wel, zou je dat dan niet met een soortzelfde weging, zou je dat niet met hetzelfde moeten wegen als een klimaatontkenner bijvoorbeeld? Ja. Want er kan ook een reden zijn om een klimaatontkenner wel ruimte te geven. Ja. Maar ik denk dat je dat dan wel van een bepaalde context moet voorzien en dat je daar ook transparant over moet zijn. Dank jullie wel. Zeker.